Ja, ik denk dat we een krat bier op zo'n massablier winnen. Dat we een nummer kunnen. Ja. En waar ben je nou? Machtig. Kwartling Boetenpost. Hier is het hele muziekgebeuren met Strawelte is hier begonnen. Ja, best. En hoe lang had je nog in het West? Hoe lang had je dat erin? Ja, misschien wel 15 of 20 jaar. Oh, echt? Ja, zo lang. Ik denk nadat we de laatste keer oefenen hadden, ben je nooit geweest. Ja, de oefenronde. Lindig. Ja, jongen, dus hier Muziekmeidje. Ja, begin muziekmeidje. Ja. Waar ben we? Ja, dit is hetzelfde door naar de oefenruimte, maar dit is zeker twakkerser als dat het toen weer. Ja, wezenlijk hoor. Ja, heel hoor. Je zet zelfs nog een sticker op van je, hè? Strawelte. Ja, Tama, dit is wel heel apart. Door wist in televisie gebeurt wat een producent zet. Ja, maar dit net. Dit net. Hey. Dit is echt, dan is dit nog het originele drumstel. Die erin stiert toen weer oefenen. En hoe ging dat er rond je kwam je Ja. en dan muziekmeidje? Ja, rammen. Rammen? Ja, drummer, gitaar en rammen. En hebben we hier toen een bandje mee van volgens mij nummer van de Ramones. En die gingen we wel 100 keer luisteren. Ik denk Cor, de bassist, die kon het begin lopen. En toen kon Johannes Smurfke, die kon mij spelen. Ja, toen gingen we het begin van een nummer. En ik hier tekst wordt en zo begon dat. En na 2-3 Jan oefening konden we dat nummer. Ja, ik denk dat we een krat bier op zo'n massablier winnen. Dat we een nummer konden, weet je wel. Zo begon we door. Dus het rammelen en het rottelen van alle kanten. Wie net de monden hadden. Maar wie vonden het machtig.